Natalia van Marielle Mode, hallo. Jullie doen ook mee aan een actie voor het P&M Hoes? Ja, klopt. We doen mee. We starten morgenochtend, geven we de aftrap. En het is tot en met de maandag voor kerst. En voor iedere klant die iets koopt, dus voor iedere aankoop, doneren wij €2,50. En voor iedereen die ons liked op Facebook, voor iedere like, ook al de bestaande likes, doneren wij 10 cent. En daarnaast hebben we natuurlijk hele leuke acties, want we willen natuurlijk dat er zoveel mogelijk de kas gespekt wordt van PM Hoes. Dus we hebben ook een veiling waarin de volledige opbrengst naar PM Hoes gaat. We hebben een high tea waarbij we een donatie vragen voor de koffie en de thee die wordt gedronken. En alles is voor de opbrengst voor PM Hoes. En wat vind je ervan dat hier in gemeente Peel en Maas een voedselbank komt? Ja, ik vind het goed. En helemaal in deze donkere dagen. Wij zitten natuurlijk met z'n allen lekker aan tafel. Te smikkelen van al het lekkers. Maar ja, er zijn gewoon helaas, ook nu nog, steeds mensen die het moeilijk hebben. En die moeten we gewoon steunen. Dat hoort erbij. En ben jij met je collega's ook nog van plan om een plaatje aan te vragen? Ja, natuurlijk. Ik hoor ook al dat we kunnen sms'en. Dus daar gaan we ook gretig gebruik van maken. Want ja, bellen in de winkel is natuurlijk wat moeilijker. En wie weet staan we ook nog even aan de deur in onze pauze. Dus we zullen zeker onze eigen bijdrage doen.